Al in een zakje hoe het wetter makkelijk het zuidelijke en eastelijke pad van het centrum van Ljouwert bereiken. De Prins Hendrik Brege vlakbij het station kan net iepen. Bestuursleden van de museumhaven hebben een burgerinitiatief inzinnen om de Brege wel weer beweegbaar te maken. Und 1969 wie de Brege beweegbaar vanwege de handel die het hier doet dreun waar. Je kunt hier komen, maar om aan de andere kant van die brug te komen kost je een halve dag varen en ongeveer 12 bruggen. Nou is het persoonlijk belang voor de bewoner vind ik niet zo heel erg belangrijk. Wat ik zeg, we kunnen varen. Maar wij voelen ons als museumhaven en ook als museumhavenbewoners ook wel een beetje verantwoordelijk voor de inrichting van dit stuk van de stad. En ja, dat kan beter. Ik woon hier nu bijna 13 jaar. En heel langzaam zie je dit stukje van de stad gewoon minder aantrekkelijk worden. Het wordt minder levendig. En ja, een beetje reuring weer terug in dit stuk van de stad, dat zou prachtig zijn. Als je nu naar Leeuwarden vaart, vanuit Grauw komend, en je vaart naar Leeuwarden en je wil graag naar Dokkum, naar de Lauwersmeer, prachtige natuur, dan ben je gewoon 1,5 uur langer onderweg. Wij denken zeker dat een aantal watersporters bewust kiest voor een andere weg. Want die zeggen van nou weet je, we gaan wel via Harlingen. Want dat Leeuwarden is zo'n gedoe, daar vaar je eerst ongeveer helemaal aan voorbij. Dan vaar je weer terug en dan kom je in die stad. En dan kun je pas door naar Dokkum en naar de Lauwersmeer. We gaan wel via Harlingen en dan naar buiten toe. Dus wij denken zeker dat dat meer mensen naar de stad trekt. Meer toeristen, meer waterrecreanten. Ja. De VVV in Ljouwert is groot voorstander van het plan, maar er moet meer gebeuren. Wat ik wel belangrijk vind om bij te vermelden dat die Brege-Iepenstelling is een deel van de investering. Maar je moet ook zorgen dat de Brege-Iepen in, daar heb je brugwachters voor nodig. En dat is nou nog steeds wel een grote belemmering in de stad. Een nieuwe Prins Hendrik Brege kost het 5 miljoen euro. Het gemeentebestuur is positief over het idee, maar zei dat er geen geld beschikbaar is. Montejoen zal er in de Rie opraad worden.